You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to rhyme and do like me? It feels good when you know you're down. Als people don't own. Leeuw, wat vond je ervan? Ja, wat vond je ervan? geweldige wedstrijd. Ik heb, ja, dit is blij, maar ik heb 3 keer gescoord zelf. Ja. En ik heb de tweede helft een beetje geblesseerd, bovenbeen. Maar verder flex wedstrijd. Ik heb gewoon 3 keer gescoord en krijg een broodje van Rick. En, Ja. En wat vond u nou van de verdediging? Ik ben zijn grootste fan, gast. Ja. Oh! Ik krijg ineens een shirtje ruilen. En ja, wat ik van de wedstrijd. Wij speelden op zich wel goed. Defensief wel pittig. En ja, wat moet ik zeggen? Ja, Ik ben zijn grootste fan. Gewoon ja.